Er komen acties bij rederij Doeksen. De vakbonden die een ultimatum stelt en daar is toch de directie van Doeksen net op ingegaan. Die hebben nog wel een vaststeldien, maar daar is het boen weer net op ingegaan. De komende tijd kan het zo wezen dat de boorddiensten vervallen. De gemeente van het Ameland is juist een akkoord gegaan met het plan voor de bouw van een nieuw zinnenpark op het Vleenveld. 5 partijen participeren in het park. Op het terrein van Tretjenbunder komen 24.000 panelen te staan. Het plan kost het zo'n €1,5 miljoen. De gemeente Ljouwert liet het de laatste 35 bjem kappen op het Europaplein. In maart binnen 24 bjem van het plein afgeplaatst naar een oorplak. Het is het eerste werk voor de werinrichting van het plein. Er komt een turborotonde met tunnels voor fietsers en voetgangers. De AFOEK presenteert een nieuwe app met Frieske bennenveskes. Bij alle noemers krijgen bij lietse plaatjes te zien die ze opzoeken kunnen op een grote plaat. Voor elk plaatje dat ze vinden, krijgen ze een Friesk veske te jaren. Janneke Brakels zongt de veskes. Ze wordt begeleid door pianist Cor Bakker. Joen en vannacht nog een paar buien met kans op tonger in het kustgebied. Het wordt 6 graden bij een matige west-zuidwestenwind. Morgen buien met kans op tonger, maar ik zinnen. Het wordt dan 13 graden bij een matige ontkrachtige westenwind.